De Oosterdijk is op dit stuit een obstakel van een heel soort visken. Aan de ene kant leidt de Zwarte Waadzee, aan de andere kant het zwiertewetter van de IJsselmar. De streming van de sluizen is van heel soort visken vissen te sterk om tjenin te zwemmen. En daarom moet er een vismigratierevier komen. Je ziet dat er nou een soort belangstelling voor is, nationaal, maar ook internationaal. Dus de wil om het te realiseren is er wel degelijk. Alleen nog, ja, ken het. En met name, ja, het yield. Dat yield is er nou. De vismigratierevier begint te stremen als het eb wordt. Dus bij leeg wetter op de Waadzee. Het zwiertewetter van de IJsselmar rint dan de Waadzee in. Visken als zalm en forel zwemmen graag in de zwiertestroom in. Zij kunnen bij leeg wetter dus in de IJsselmar komen. Als het wetter dan stijgt, staat de rivier stil. Als het dan letter vloed wordt, streemt de rivier de andere kant op. Soorten als iel, stiekelbeers en spiering binnen minder goede zwemmers. Zij wachten want het vloed is om samen met de stroom mee de IJsselmar te bereiken. En dat moet ook de zien wijzen van bezoekers. Wat we willen, en dat is nog even kijken of dat gaat lukken, is dat mensen er wel onderdoor kunnen lopen. En zo ook door een kijkraam ook in staat zullen zijn om de vissen voorbij te zien trekken. Dat is ook wel onze droom. Door de bochten in de rivier kunnen visken wennen aan het verrin tussen zout en zwierdwetter. De vismigratierevier in de Oosterdijk moet in 2022 klaar wijzen. De totale kosten binnen €55 miljoen.